We starten deze etappe waar we de vorige eindigden, in Afferden. Op weg naar Nijmegen, waar deze Walk of Wisdom eindigt. De eerste kilometers lopen we over een lange maar autoluwe dijk met mooi uitzicht op de Afferdense en Deestse Waarden. We zijn even de dijk af en lopen over de uiterwaard van de Winsterse Waard, met uitzicht op de Tacitusbrug bij Ewijk. We verlaten de dijk en lopen een lange tijd langs de Waal. Door de Beuningse Uiterwaard. De Uiterwaard is 120 hectare groot en loopt van de oude steenfabriek Weurt tot aan de brug van Ewijk. In het gebied vindt nu een kleine 20 jaar natuurlijke begrazing plaats. Het is ook een gebied met veel verschillende vogels. In de winter zijn onder andere het nonnetje, grote zaagbek, brilduiker, fuut, ijsvogel en smien te zien. In het voorjaar de visdief en zwarte stern, bosuil, nachtegaal, gekraagde roodstaart en appelvink. We lopen langs de Sint-Andreaskerk in Weurt. De huidige kerk staat op de plek van een vroeg middeleeuwse voorganger die ook gewijd was aan Sint Andreas. Nadat de kerk een lange periode in protestantse handen was, werd het gebouw in 1797 weer rooms-katholiek zelfstandige parochie met eigen kerk. Ter herinnering aan de Waaloversteek in 1944 door leden van het US Army 504e Parachute Infantry Regiment van de 82e Airborne Division draagt de brug waar we overheen lopen de naam de Oversteek, in het Engels de Crossing. Als eerbetoon aan deze mannen is de brug uitgerust met 48 paren lichtmasten die na het aanschakelen van de stadsverlichting Paar naar Paar van Zuid naar Noord aangaan in het tempo van een trage mars. Sinds 2014 loopt, als dagelijks eerbetoon, elke avond bij zonsondergang minimaal een veteraan de zogenoemde Sunset March over de brug tijdens het ervoor ontsteken van de 48 lichten. We lopen langs de Spiegelwaal.
De geul werd tussen 2013 en 2015 aangelegd in het kader van het project Ruimte voor de Waal, onderdeel van het landelijke waterveiligheidsprogramma Ruimte voor de rivier. Dit programma kwam tot stand na de overstromingen in 1993 en 1995. We naderen het einde van de Walk of Wisdom. We liepen deze moderne pelgrimsroute van 147 kilometer rondom Nijmegen in 7 etappes. Het eindpunt is net zoals de start in de Sint-Stevenskerk. De Grote Kerk of Sint-Stevenskerk, in de volksmond meestal Stevenskerk genoemd, is de oudste en tevens grootste kerk in het centrum van Nijmegen. De kerk is in de 13e eeuw gebouwd op een kleine heuvel, de Hundisburg. De geschiedenis die aan de huidige Stevenskerk ten grondslag ligt gaat, volgens de overgeleverde kronieken, terug tot de 7e eeuw. De Stevenskerk is dagelijks voor bezichtiging geopend. Tegenwoordig wordt het gebouw vooral gebruikt voor wekelijkse ecumenische kerkdiensten, orgelconcerten op het befaamde Königorgel en tentoonstellingen.